Bravo. Het wonderlijke verhaal. Op de Antwerpen werd gedurende verschillende eeuwen aan elkaar toevertrouwd. Heel lang geleden beroofde de Grieks Antiloon een eilandje in de Schelde. Antiloon was een verschrikkelijke man. Schipper die zijn eiland zou bijvoeren, liet hij belastingen betalen. Heel veel belastingen. Dag en nacht hield hij de omgeving nauwlettend in de gaten. Een enkele schipper kreeg de kans om voorbij zijn kasteel te varen, zonder te betalen. Die weigerde werd de rechterhand van met een zwaard afgehakt. Die hand liet Antiloon in de Schelde. Het was een verschrikkelijke tijd voor het schip. In die tijd was Brabo, de koning van de stad Tongeren. Op een dag trok hij te strijden tegen het verschrikkelijke boek. Hij slaagde erin om Antiloon te slaan. Als straf hakte hij de rechterhand van de reus af. Die hand gooide hij in de Schelde. Je bent eraan. De schip beschuldigde van een 4 dagen geen schrik meer te hebben en Brabo was een held. Maar wat de Joden zagen met de reus, dat weet niemand. Deze legende stelt ons waarvan de naam Antwerpen zou kunnen komen na het Antwerpen. Maar klopt. Alhoewel, veel mensen twijfelen eraan.